Welkom luisteraar bij de podcast De Nieuwjaarsmoord. Wij zijn Bureau Dupin, een collectief van gedreven onderzoekers dat zich samen met de politie inzet om een cold case op te lossen. Van dit proces doen we een verslag in deze podcastserie. Onze afleveringen verschijnen onregelmatig, maar het onderzoek loopt dag en nacht door op ons online platform. Kijk daarvoor op bureaudupin.org. Dit is aflevering 6, Buiten beeld. In deze podcastserie wordt verslag gedaan van het onderzoek naar de onopgehelderde dood van Marja Nijholt uit Enschede. Zij komt op nieuwjaarsochtend 2013 in Oss om het leven. In de vorige aflevering gingen onderzoekers van Bureau Dupin op zoek naar Rob, de man die Marja op oudjaarsavond nog zou hebben gezien. Er zijn verhalen dat Marja in Oss bij hem nog langs is geweest, die oudjaarsavond van 2012. Maar niemand weet het zeker. Ik ben er. Het adres wat mij opgegeven is waar hij op 2019 nog in ieder geval woonde. Hierover later meer in de aflevering. Eerst gaan we naar Oss. Enige tijd geleden kreeg Bureau Dupin antwoorden van de politie op vragen van de community. Bij die antwoorden zitten ook meldingen van getuigen die Marja in die laatste nacht van haar leven nog hebben gezien. Jill, Tanja, Isis en Denise proberen op basis van die getuigenissen Marja's laatste route te reconstrueren en gaan naar Oss om mogelijke routes te bekijken. Jij bent Marja. Ik ben Marja. Dus jij dan in het parkje een stuk loopt en wij aan de overkant gaan staan vanuit de huizen. Oh, dat is wel een goed idee. Wat je ziet. Ja. Of je haar ziet. Ja. Ja, ik heb een koffer bij me. Hij is eigenlijk heel licht van gewicht. Het is ongeveer hetzelfde model. Dus ik sta hierop met een handbagageformaat. Daar hebben we eigenlijk ingedaan wat Marja er ook in had. Eigenlijk het enige wat mis, dat zijn kleine dingen zoals de aansteker, een inbussleutels, kerstchocolade en aanzichtkaarten. Voor de rest zit inderdaad kleding, een boek zit erin, een vest nog. Ja, ik ben eigenlijk precies het signalement van Marja. Ik ben even lang, ik ben ongeveer hetzelfde gebouwd en ik heb ook een handtas bij me en een rugzak. Dus we wilden eigenlijk kijken van hoe moet dat eruit gezien hebben. Om echt te kijken van, is het plausibel wat we nu hebben bedacht of niet? Eerder ontving Bureau Dupin de volledige telecomdataset die de politie in het onderzoek naar de dood van Marja Nijholt heeft veiliggesteld. Deze dataset bestaat uit geanonimiseerde gegevens van duizenden telefoons die met elkaar contact hebben gehad. In deze data bevinden zich ook de telefooncontacten van Marja Nijholt. Maar hoe vind je de contacten van één persoon tussen 90.000 anderen? De afgelopen tijd hebben studenten van de Hieronymus Academy of Data Science de telecomdata onderzocht. Hun analyse begon met de vraag: wie is de centrale figuur in het netwerk? Daarbij worden niet 1, maar 2 nummers ontdekt die centraal staan. Waarschijnlijk had Marja dus meer dan 1 telefoon in gebruik. In een overleg van de Data Science groep legt Roger uit hoe ze tot deze aanname zijn gekomen. Ik heb even een overzicht gemaakt waarom we denken dat deze 2 ID's, dus 11.028 en 12.324, de ID's van Marja zijn. We hebben een aantal sms ontvangen van Erik. Daar staan ook tijden bij. Hier bijvoorbeeld 9 juli 2012, 5 na middernacht. Die komt dan perfect uit. Dan verder heb ik de locaties geplot. Hier in Lemmer vroegen we ons af waarom hier, wat is hier te beleven. Ik heb op de murals van de community gekeken. Lemmer is het geboorteplekje van Marja zelf. Dus dat zou een mooie verklaring kunnen zijn. Verder hebben we in en rondom Enschede aardig wat records. Die zijn dus allemaal dichtbij waar Marja waarschijnlijk veel tijd van haar leven was. Ook zien we, ik geloof dat dit belletje uit Losser naar het hotel in Gronau belt. Dat is het belletje van 10 seconden. Ja, klopt inderdaad. Dus dat zou ook perfect matchen. Verder Loon op Zand, waar mogelijk Marja's vader
in een thuis heeft gezeten. Dus wellicht was ze dat weekend op bezoek bij haar vader. En heeft ze 65 keer gebeld. Dus samenvattend ben ik ervan overtuigd dat het Marja is. In de dataset komt Marja dus waarschijnlijk voor onder 2 codenummers. 11028 en 12324. Eén van deze nummers heeft ook contact gehad met het hotel in Gronau. Daarover later meer. In een vorige aflevering sprak Bureau Dupin met Erik van het Huis van Gebed. Van hem weten we dat Marja zeker 4 mobiele nummers in gebruik heeft gehad. Maar waar bevinden zich de andere 2 nummers in de dataset? Bureau Dupin blijft hier naar speuren. Wilt u daaraan meehelpen? Dat kan via de website. Erik vertelde dat Marja op een bijeenkomst de Rob ontmoette en dat Rob in Os woonde. Op 30 december 2012 ontvangt Erik dit sms'je van Marja. 30 december 2012. Ik ben vluchteling geworden. Wil jij Rob waarschuwen? Hij bidt voor ons. Hij weet hier nog niet van en ik kan niet meer in Europa blijven. De Rob die Marja in haar sms'je noemt, woonde in Os. Is hij de reden dat Marja op de laatste dag van haar leven plotseling naar Os vertrok? Ik sta hier voor het huis van Rob. Ik moet zijn huisnummer intypen en dan bellen. We hebben een afspraak. Hallo, Jacqueline? Ja. Ja, oké. Even kijken, de deur gaat open. Goed. Welkom, kom binnen. Hallo. Ik zou neem uw plaats. Wat fijn dat u... Zegt u? Ja, kussentje eruit. Had u een kop koffie? Heerlijk, heerlijk. Ja. Kunt u zich herinneren, hoe hebt u haar ontmoet? In Twente, daar op het Huis van Gebed. Die avond was er een conferentie. En er waren vele mensen bij elkaar. Om gewoon de God te eren en te loven en te prijzen. En omdat de Heer mij toch wel een bediening heeft gegeven om voor mensen te bidden, werd ik gevraagd om voor iemand te bidden. Dat was Maria. Ik ken haar helemaal niet. En toen ben ik voor haar gaan bidden. Met een andere mevrouw erbij. Samen achter in die zaal. Waar bid je dan voor? Ja, dat weet ik niet meer. Dat gebeurt door de Gods geest. En dat kan ik niet meer vertellen precies wat ik voor bid. Voor kracht en voor wijsheid en voor al die dingen, weet je. Wat de mens nodig heeft, zeg maar, in een leven. Ja. U hebt dus een speciale gave om dat te kunnen. Ja, die God mij gegeven heeft. Ja. Het is dat ik gebruik maak van mijn gaven naar mensen toe. Omdat ik het niet verloochenen kan. Ik weet wat ik ontvangen heb. Ja, wat ik ontvangen heb, dat wil ik geven. Dat kun je niet verstoppen. Dan zou ik een hypocriet zijn. Rob heeft Marja dus inderdaad bij het Huis van Gebed in Twente ontmoet. Hij heeft daar samen met haar gebeden. Maar was Rob ook de reden dat Marja op Oudjaarsdag naar Os reisde? Uit gegevens van de politie is inmiddels meer bekend over op welke plekken in Os Marja is gesignaleerd. Isis, Jill, Tanja en Denise gaan naar deze plekken toe om Marja's route te reconstrueren. Langzaam sluit zich de tijdlijn van de laatste nacht in het leven van Marja Nijholt. Onze routereconstructie is eigenlijk grotendeels gebaseerd op waarnemingen die we uit Opsporing Verzocht hebben gehaald. Maar een aantal hebben we ook gehaald uit de waarnemingenlijst. Deze hebben we gekregen van de politie. In Opsporing Verzocht was eigenlijk als laatste punt waar ze is geweest om 8:30 bij de Oostwal was dat. En we hebben nu in ieder geval als conclusie dat ze waarschijnlijk ook om 9 uur bij het station is gezien. We staan hier op het station in Os en we zijn aan het kijken of Marja hier mogelijk eventueel gerust heeft. Want er is een waarneming geweest dat ze om 9 uur aan de spoorlaan tussen haakjes station is waargenomen. Wij hebben wel de theorie dat ze in ieder geval gerust moet hebben en niet de hele nacht alleen maar gelopen heeft. Dus vandaar dat we keken van hoe zien de bankjes er hier uit en is het mogelijk om daar eventueel op te gaan liggen. Wat we gezien hebben is dat dat prima mogelijk is. En er is een muur en er is een overkapping. En ook vanaf 8 uur reden er geen treinen meer. Dus om 9 uur, als ze hier geweest zou zijn, dan zouden hier nog weinig mensen zijn geweest. Dus dan zou ze ook extra ruimte hebben gehad om te rusten. Deze hypothese eigenlijk gemaakt door ons
Omdat de eerstvolgende waarneming bijna 5 uur later. Dus dat is een tijd dat ze zoek is geweest. Er is een tijd dat ze zoek is geweest, zegt Tanja. Waar is Marja in die uren? Ze heeft in elk geval mensen aangeklampt op straat met de vraag of zij iemand voor haar kunnen bellen. Probeert ze op die manier in contact te komen met Rob? Het was zondag, meen ik, voor Oud en Nieuw, dat er gebeld werd. Die spreekt met Paul en ik heb hier naast me staan een Marie. Die zoekt je. En toen heb ik gezegd, nou, daar ga ik niet op in, of zo. Iets dergelijks, hè. En toen was het over. Meer heb ik niet gezegd. Ik weet niet, het voelde gewoon niet goed. En daarom ben ik er niet op ingegaan. Weet u nog hoe laat dat ongeveer is geweest? Ja, ergens in de middag. Later in de middag, ja. Want ze heeft namelijk om 9 uur van een vaste lijn in een cafetaria... heeft ze ook nog gebeld. Maar dat is dan niet naar u geweest? Nee, niet naar mij. Nee. Ik heb niks meer, gewoon echt niet. Nee, ik weet absoluut niet waarom dat zij in Os beland is. Echt niet. Maar ze wist wel dat u in Os woonde? Ja, dus. Waarschijnlijk door Erik. Ja. Of ik heb het gezegd misschien. Het kan ook, hè. Dat weet ik niet precies. Nee. 'S'avonds heb ik gewoon bezoek van mensen gehad. Vrienden. Ja, bij mij op visite geweest. Misschien is dat wel geweest waarom ik dan misschien gezegd heb tegen haar van nee, ik hou de boot af. Zou kunnen. Maar ik was gewoon bij vrienden. Oud en Nieuw. U was zelf bij vrienden? Nee, de vrienden waren bij mij. Ja. Hoe ze aan die telefoonnummer gekomen is, weet ik niet. Ik heb ook haar de adres niet gegeven. Absoluut niet. Niks weet ze van mij. Woonde u in de buurt van de Berghamse weg of niet? Nee, aan de andere kant van Os. Ik denk dat ik de juiste beslissing heb genomen. Ik kan me niks verwijten van mezelf. Misschien daar naartoe had moeten gaan en was dit misschien niet gebeurd. Dat zou kunnen. Maar dat zou een enorm verwijt naar mezelf zijn. Dat zou ik toch wel heel erg vinden, ja. Maar ja, het is wel een mens in nood wat u hulp vraagt. Ja, op dat moment had ik niet dat ik daar naartoe moest gaan. Nee, heel duidelijk. Achteraf denk ik, wel, had ik er maar misschien toch naartoe gegaan. Hè? Maar ja, het is niet gebeurd. Het is niet gebeurd. Volgens Rob heeft Marja op Oudjaarsdag inderdaad geprobeerd contact met hem op te nemen via iemand met de naam Paul. Rob heeft toen niet met Marja zelf gesproken en dit is het laatste wat hij van haar heeft gehoord. Rob vertelt dat hij op religieuze bijeenkomsten vaak samen met mensen bidt. Jacqueline vraagt naar zijn contact met Marja, met wie hij in Twente ook samen gebeden heeft. Dus op zich herinner je misschien niet al die mensen waarvoor je op dat moment gebeden hebt? Nee, absoluut niet. Nee, dat kan ook niet, hè. Maar toch wist u op Oudjaarsdag precies wie Marja was? Goed, omdat er over gesproken was. En over haar problemen. En dat ik daardoor herkende natuurlijk haar naam. En door Erik is ook regelmatig besproken. Ja. Ik kan me voorstellen dat u, als u die gave heeft, dat als je een klik hebt met iemand, dat je dan toch wel denkt van misschien is het wel goed voor haar dat ik blijf bidden voor haar. Maar ik heb niet het idee dat ik zo'n geweldige klik had met haar. Misschien dat zij dat vond. Hè? Ja, andere mensen die kunnen rust vinden bij iemand anders. En die kunnen jezelf zien als een soort vader, weet je, zo'n vaderfiguur. Ja, dat kan. En iemand dicht bij God. Ja. Wat voor haar? En dat doe ik ook. Ik wandel ook heel dicht bij God. En dat probeer ik tenminste elke dag te doen. Want ik heb hem heel erg nodig. Elke dag opnieuw. Ja. Dus hij heeft, Maar dat weet ik niet wat er precies in het hoofdje bij Marja rondgegaan is, zeg maar. Wat er in het hoofd van Marja rondging, is moeilijk te achterhalen. Zo wordt er gezegd dat ze vanuit het hotel in Gronau vluchtte, nadat de hoteleigenaar haar vertelde dat er iemand voor haar gebeld had. In de vorige aflevering bleek uit de dataset dat het hotel in de laatste dagen van het jaar 3 keer is gebeld. 1 keer toen Marja al weg was uit het hotel, 1 keer door een telefoonnummer dat bij haarzelf in gebruik was en 1 keer door nummer 147. Peter van Bureau Dupin legt de vraag naar nummer 147 voor aan Stan van de politie. Hey Peter, goedemorgen met Stan. Goedemorgen. Hallo, bel ik je gelegen? Hey. Ja, zeker.
zeker. Nou, wat ik er met jou even over wilde hebben is, we hebben met de data science groep, denken we te hebben kunnen achterhalen welk call ID het hotel in Gronau was. Dat is call ID 9104. Nou, in de tijd waarop Marja Nijholt in het hotel was, is dat hotel 3 keer gebeld, zo blijkt uit de dataset. 1 keer door een nummer waarvan we denken dat dat Marja Nijholt zelf was. En 1 keer door een ander nummer. En dat nummer is 147. En dat vonden wij interessant, met name omdat dat nummer 147 verder helemaal niet meer voorkomt in de dataset. Ja, daarvan kan ik eigenlijk zeggen dat we hebben dat onderzocht en we hebben geen plausibele reden om dat verder te onderzoeken. En dat kan ik ook nog wel wat verder uitleggen, want wat het onderzoeksteam heeft gedaan is, ze hebben een tijdlijn opgemaakt van het verblijf van Marja in het hotel. En dit call-ID valt buiten die tijdlijn. En daarmee is het voor ons plausibel dat dat telefoontje niet in relatie staat tot vertrek van Marja in het hotel. Wat er in de dataset naar boven komt is dat nummer op 29 december om 8:35 belt met het hotel. Ja, exact. En dat is volgens de tijdslijn die het onderzoeksteam heeft opgesteld voor het verblijf van Marja in het hotel. Ja. En daar werd doorgeredeneerd en daarin komen wij tot een plausibele verklaring dat dat telefoontje geen relatie heeft met het vroege vertrek van Marja uit het hotel. Dat is interessant. In de laatste dagen van 2012 is het hotel in Gronau 3 keer gebeld, waarvan 1 keer door nummer 147. Maar toen nummer 147 het hotel in Gronau belde, was Marja Nijholt volgens de politie nog niet ingecheckt. Dit telefoongesprek kan dan ook niet te maken hebben met haar plotselinge vertrek naar Os. Maar dan blijven er nog maar 2 telefoongesprekken over. En hebben jullie een telefoontje gevonden wat wel een relatie zou kunnen hebben met dat vroege vertrek van haar uit het hotel? Dat weet ik niet precies. Maar voor zover ik op dit moment weet, hebben wij dat niet gevonden, zeg maar. Nee, want uit de dataset blijkt dat het hotel 3 keer gebeld is in de tussentijd. Waarbij dit is dus het eerste nummer. Nou, dat is dan op 29/12 om 8:35. Dan is er nog een tweede keer een gesprek geweest. Dan is een gesprek van 10 seconden. Dat is op 30/12 geweest. Om 1:06. En dat is door een nummer waarvan wij denken dat dat Marja Nijholt is. Zelf. Ja, wij mogen dat niet zeg maar bevestigen. Maar wat we wel kunnen meegeven is dat jullie bij de daadwerkelijke uitwerking van de verdere scenario's er mogen van uitgaan dat het vermoeden dat het nummer van Marja betrof, dat je daar wel vanuit mag gaan. Oké. Ja. Ja, en verder is wat wij uit de dataset halen, het hotel in Gronau nog 1 keer gebeld op de 31ste om 12:49. En dat was een gesprek van 3 minuten, maar ja, op dat moment was zij eigenlijk al weg. Want de 31ste, dan is ze om 12:49, is ze eigenlijk al uitgecheckt uit het hotel. Ja, dat kan ik ook bevestigen, want dat is ook inderdaad het derde telefoontje wat wij in kaart hebben gebracht. En dat ligt ook buiten de tijdlijn van het onderzoek. En dat betekent dus dat de tijdslijn van de dagen dat Marja in het hotel gezeten heeft, dat dat hotel maar 1 keer gebeld is. En dat is een gesprek van 10 seconden op 30/12 om 1:06 door nummer 11028. Ja, dat is wat wij ook in kaart hebben gebracht. Merkwaardig. Dit betekent dat het hotel in de dagen dat Marja Nijholt daar is ingecheckt maar 1 keer wordt gebeld. En dat is door 11028. Een nummer dat bij Marja zelf in gebruik is. Dat telefoongesprek vond plaats via een telefoonmast in het plaatsje Losser en duurde maar 10 seconden. Waar was de telefoon van Marja op 30 december om 6 uur 's avonds? Belde ze zelf met het hotel of maakte iemand anders gebruik van haar telefoon? En is dit dan het telefoontje waardoor ze volgens de hoteleigenaar in paniek raakte? Bureau Dupin zoekt verder naar antwoorden. Ik hoor haar komen, oh, wat een verdriet.
Zij die daar komt, nee, zij is het niet. Zij die daar komt, nee, zij is het niet. Jacqueline praat met Rob over het contact dat hij had met Marja en over hoe zij aan zijn telefoonnummer kwam. De sms-berichten die Marja aan Erik stuurde en die Bureau Dupin van Erik ontving, komen daarbij ook aan de orde. Ik heb een aantal sms'jes van Erik gekregen waarin ze iedere keer Erik vraagt van... kun je Rob zeggen dat ik contact met hem zoek? Dus dan heeft ze uw telefoonnummer nog niet. Ja, dat weet ik niet. Misschien dat ik in Twente dat gegeven heb. Dat zou ik echt niet weten. Maar ik geef niet gauw mijn adres of telefoonnummer af aan iemand die ik helemaal niet ken. Dat doe ik niet gauw. Nee. En wat daarvoor zit, hè, die tijd die daarvoor zit... Toen had ze wel af en toe contact met u gezocht, toch? Kunt u dat herinneren? Ik kan me niet herinneren. Dat is het enigste wat ik weet. En dat is het enigste wat ik met Marie heb gehad na Twente. Dit komt niet overeen met het verhaal dat Erik van het Huis van Gebed Bureau Dupin vertelde. Hij deelde de inhoud van een sms die hij op 22 december 2012 van Rob ontving. Dit hebt u op 22 december gestuurd naar Erik. Gisteren met Marianne gesproken. Ze zei meteen, mijn beltegoed is bijna op. Kan ik je morgen bellen? En ik zei, doe maar om 12 uur. En dat vond ze goed. En heb nog even gesproken met haar. En toen verbrak ze de verbinding. En toen geen contact meer gehad. Dit is niet juist. Ik heb helemaal niet met Marianne gesproken. Nee, absoluut niet 100% zeker. Dat is vreemd, toch? Ja, dat vind ik vreemd. Heel vreemd. Ik kan er geen kwaad spellen in met die mail. Want ik kan dit hier absoluut niet herinneren. Ik heb haar nooit gesproken na die tijd in Twente. Die ene keer heb ik haar gezien. Rob vertelt dat hij Marja maar 1 keer heeft gezien bij die bijeenkomst van het Huis van Gebed in Twente. Bij verschillende mensen die Bureau Dupin gesproken heeft, leeft het idee dat die ontmoeting zoveel indruk op Marja maakte, dat Marja naar Os ging om Rob te zoeken. Sommigen menen zelfs dat ze op Oudjaarsnacht daadwerkelijk bij hem aan de deur is geweest. Jacqueline van Bureau Dupin legt dit aan hem voor. Ja. Nee, absoluut niet. Nee, klopt niet. Nee. Als Maria bij mij geweest was, ik zou het meteen gezegd hebben. Wat raar. Zegt u? Wat raar. Anders zou ik het 100% zeggen. Maar dit begrijp ik helemaal niet. Echt niet. Dan zou de politie in Os dat ook onderzocht hebben. Als ze mij echt wantrouwd hadden. Maar ik was absoluut geen verdachte. Ik denk, ik kom er steeds maar achter, nu dat ik dit allemaal hoor, dat er een bepaalde list in dit spel is. Ja. Maar van wie dan? Dat weet ik niet. Nee. Maar als ik deze verhalen hoor, klopt niet. Dit klopt niet. Nee. Maria is nooit bij mij aan de deur geweest. Het enige contact wat ik gehad heb met Maria is geweest door die Paul. En verder heb ik nooit geen contact meer na Twente met haar gehad. Nee, er is wel gesproken misschien, met Erik over Maria en zo, maar verder niet. Kijk, het kan best zijn dat Erik mij gebeld heeft, een bid voor Maria. Dat zou kunnen zijn. Dat weet ik niet zeker meer, echt niet. Nee. Maar dan ben ik bereid om natuurlijk voor haar te bidden, natuurlijk. Ik vind nog steeds heel vreemd dat die sms van Erik. Hoe kan dat nou dat je een sms stuurt? Mag ik die sms nog eens lezen? Even kijken. Ja, dit is van 22 december. Kan ik hier morgen bel ik ze om 12 uur en dat vond ze goed. Ik heb nog even gesproken met haar. Toen verbrak de verbinding tot nu toe niets gebeld. Vreemd, hè? Ja, ik weet het niet meer. Ik weet het echt niet meer. Op die avond, weet je, het kan best zijn dat ik mijn telefoonnummer heb gegeven. En ik kan gezegd hebben, bijvoorbeeld, zo ben ik. Als je me nodig hebt om voor te bidden, bel me maar. Dat zou kunnen, hè? Ja. We hebben iets te dagen, weet je niet. Ja, sorry, maar het is zo lang geleden. Ik zou het niet meer weten. Het kan zijn dat ik naderhand dat ik toch met haar een gesprek gehad heb aan de telefoon. Dat zou kunnen. Maar meer dan ook niet. Dan heb ik voor haar gebeden aan de telefoon. En dat is het dan geweest. Het zou kunnen. Maar ik weet het niet zeker meer. Nee. Misschien, maar dat bent u eigenlijk vergeten. Ja. Dat ben ik vergeten. Dat zou kunnen, ja. Volgens Rob is Marja op Oudjaarsavond dus niet bij hem aan de deur geweest.
Het is onduidelijk waar ze een groot deel van de avond en nacht is geweest. Zeker is dat ze op nieuwjaarsochtend dood wordt aangetroffen. Hoe hoorde Rob van het overlijden van Marja Nijholt? Toen belde Erik mij en die vertelde mij dat. Dat en dat is er gebeurd. Toen was ik wel heel erg onder de indruk, natuurlijk. En toen zei ik, nou, dan neem ik meteen contact op met de politie. Ja, dus ik heb mij eigenlijk meteen bekend gemaakt, zeg maar. Ja, en ik zeg, ik wil daarvan getuigen, want ik ken haar. En toen hebt u de politie ook verteld over dat telefoontje? Ja, we waren al van plan om met u contact op te nemen, zeiden ze. Dus ze wisten er al van. Ja. Dus op een of andere manier. Ja. Dat is vreemd. Maar soms kunnen dingen raar geschieden. Maar waarom zouden ze dan meteen met u contact opnemen? Ja, omdat ze dus richting Os is gekomen en ik woon in Os. Ja. Dat zal het wel geweest zijn, denk ik. Ja. Ik heb alles verteld wat er gebeurd is tegen die mensen, alles. En ze kunnen ook mijn telefoonnummer doorlichten. Ze kunnen precies zien waar ik gebeld heb en wat ik niet gedaan heb. Ze hadden ze ook mijn auto kunnen onderzoeken. Ze hadden alles kunnen doen, hè. Maar dat hebben ze niet gedaan. Maar ze hadden dat allemaal mogen doen. Maakt me allemaal niet uit. Nee. Ik hoop natuurlijk ook dat die zaak opgelost wordt. Net. In de laatste nacht in het leven van Marja Nijholt wordt ze rond 2:10 s'nachts gefilmd door bewakingscamera's van het Tango tankstation aan de Singel 1940-1945 in Os. Uit deze beelden is moeilijk op te maken in welke richting zij op dat moment liep. Bureau Dupin doet daarom onderzoek ter plaatse. Ja, het zou ook die camera geweest kunnen zijn. Ja. Mijn gevoel heeft ze gewoon hier langs gelopen. En hier komt de schaduw en hier samen. Komt ze naar voren en hier komt hij samen. Kom eens iets naar voren, Isis. Loop eens. Ja, hier. Ja. Even kijken. Ja. Het zou heel goed kunnen. Ja. Hier is ze gefilmd bij de Tango. We waren heel benieuwd naar de camerabeelden van de Tango tankstation waar Marja gefilmd is. Toen hebben we op Google Street View gekeken, 2012, welke camera's dat er stonden en hoe die opgesteld stonden. Want de camerabeelden waren eigenlijk best wel van slechte kwaliteit. Dus we konden niet goed zien uit welke richting ze nou kwam lopen. Wij hebben een camera op een stok, op een verlengstok gedaan. Zodat we die op dezelfde hoogte konden doen als de bewakingscamera's hier bij de Tango. Wij hebben ook Isis laten lopen als zijnde Marja, want zij heeft ook het juiste formaat. Met koffertje en alles erbij. En wij hebben haar vanuit een richting laten lopen. En we denken nu een stukje herkenning gevonden te hebben in een stukje waar Isis nu liep. En de schaduw en hoe die veranderde ten opzichte van de schaduw die bij Marja zichtbaar is. En van daaruit krijg je dus in principe dezelfde schaduwen te zien als op de camerabeelden. Op die manier kunnen we hopelijk een vergelijking maken met de camerabeelden die wij hebben van Marja. En dat we die dus naast elkaar kunnen leggen en daadwerkelijk kunnen zeggen van hé, het is wel heel aannemelijk dat dit dezelfde positie is geweest. En dat ze dus daadwerkelijk vanuit de ene kant naar de andere kant is gelopen zoals wij nu denken. Dus een leuke reconstructie gemaakt. Intussen praat Jacqueline verder met Rob over die laatste nacht. Welk scenario lijkt hem aannemelijk? Het kan ook nog in waarheid berusten, hè? Dat ze echt achtervolgd werd. Hè? Je moet niet altijd denken dat het alleen maar met de psyche te maken heeft. Het kan ook zijn dat zij iets geweten heeft over bepaalde personen of weet ik veel wat. Dat Marja zich echt bedreigd heeft gevoeld. En dat ze echt op de vlucht is geweest voor iemand. En die haar omgebracht heeft. Dat zou wel kunnen. Ik persoonlijk denk ik dat het niks met Os te maken heeft. Ik denk dat het veel meer te maken heeft meer naar richting Twente. Dat daar toch iemand is die Marja achtervolgt. Ja, dat voel ik zo, ja. Maar hoe bedoelt u dat, voelt u zo? Nou, dat komt zo in me op. Zeg maar, als ik over die zaak denk. Wat u bedoelt, dat er misschien in Enschede, Twente daar iets zit? Ja, dat verwacht ik wel, ja. Ik denk dat het echt is. Ik weet niet. Ik probeer altijd vanuit mijn geest te leven wat God tegen mij zegt. En ik zit er niet vaak langs. Ja. En zegt God tegen u dat ze achtervolgd werd? Ja, ik geloof dat zij achtervolgd is geweest, ja.
Het onderzoek naar de gepseudonymiseerde telecomdataset die Bureau Dupin van de politie heeft gekregen, begint een belangrijke rol te krijgen in de vraag naar wat er gebeurd is in de laatste dagen van het leven van Marja Nijholt. Roel vertelt hierover. Studenten van de Hieronymus Academy of Data Science die hebben een aantal applicaties ontwikkeld. Zeg maar softwareprogramma's. Waarmee de community kan zoeken in die telecomdataset die we van de politie hebben gekregen. En met die applicaties kunnen we data inzichtelijk maken op een manier die in 2013 nog helemaal niet mogelijk was. Een paar weken geleden zijn die applicaties gepresenteerd aan de leden van de community. En ook via een speciale aflevering van het Dupin College, waar iedereen via de website toegang toe heeft, leren we mensen hoe ze met die applicatie om kunnen gaan, zodat ze er zelf mee aan de slag kunnen. In de afgelopen weken is die dataset al meer dan 9000 keer bevraagd. En we hopen hiermee de kracht van de moderne data science samen te brengen met de grote hoeveelheid zakinhoudelijke kennis die er bij de verschillende leden van Bureau Dupin in het hoofd zit. En als daar bijzondere dingen uitkomen, dan laten we dat natuurlijk graag weten. Zo loopt het onderzoek naar de nieuwjaarsmoord langs verschillende sporen verder. Wat levert de data science applicatie in handen van de community op? En wat betekent het dat er maar 1 telefoontje is gepleegd naar het hotel in Gronau? En dat er gebeld werd met 1 van Marja's telefoonnummers? Bureau Dupin zoekt in openbare bronnen naar vergelijkbare zaken als de dood van Marja Nijholt. Daarbij kwam een casus naar voren met opmerkelijk veel overeenkomsten. Het is de zaak van Hans. Hans studeerde, net als Marja, aan de kunstacademie en was op zoek naar zijn eigen stijl, zijn eigen identiteit. Die zoektocht vervreemde hem van de mensen om zich heen. In 2004 werd hij gevonden door iemand die zijn hond uitliet in het buitengebied van Amsterdam. Hans was overleden. Op zijn lichaam vonden forensische rechercheurs meer dan 40 verwondingen, aangebracht met een mes. Het was de vroege ochtend van Nieuwjaarsdag. Onderzoekers van Bureau Dupin leggen contact met de nabestaanden van Hans en in de komende aflevering hoort u hier meer over. Bureau Dupin speurt verder en u kunt daaraan bijdragen. Bureau Dupin is op zoek naar mensen die meer weten, want de oplossing van deze zaak ligt in onze samenleving. Heeft u meer informatie over Marja Nijholt in de laatste maanden van haar leven? Of bent u door haar aangesproken in Os? Heeft u haar misschien gezien in de ochtend van 1 januari 2013? Of weet u meer? Elk puzzelstukje is waardevol. Neemt u alstublieft contact op via nieuwjaarsmoord@bureaudupin.org. Dat kan uiteraard ook anoniem. We zijn bij het einde van deze aflevering, wat nog lang niet het einde is van ons onderzoek. In de volgende aflevering horen we... And she had a problem. She was sleeping in the park. She was sleeping in a garage. And my impression was simple. Come to me. De allerlaatste bladzijde is met hele grote letters geschreven. I will go where nobody knows me. Leave me alone. Promise, promise, promise. Empty promise. Maar de politie was eigenlijk al na 5 dagen tot de conclusie dat de kans was dat het moord was, dat die eigenlijk heel klein was. De podcastserie De Nieuwjaarsmoord is door Media Netwerk genomineerd als een van de meest invloedrijke podcastseries van Nederland. Hierover later meer. Wil je meer weten of meedenken? Of heb je tips? Ga dan naar bureaudupin.org. Wil je horen hoe we op het bureau de achtergronden van het onderzoek bespreken? Luister dan naar de podcastserie Op het Bureau. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende podcast.